gaat natuurlijk om de keer dat het echt fout gaat en dat er bijvoorbeeld een botsing gaat plaatsvinden. Dit mij gewoon wij al net in een striel van tientallen kilometers om de vliegbasis heen. Maar nood er alle dagen vliegtuigen de lucht in gaan voor de internationale oefening Frisian Flag is het vliegen met drones heel een dolstrang verbinden. We hebben ook deze week weer een aantal mensen gehad die met drones hebben gevlogen in de buurt van de vliegbasis. Nou ja, dat is verboden in de omgeving van de vliegbasis, maar in hele grote delen van Friesland eigenlijk. Dus kijk op internet waar het wel mag en waar het niet mag. En hier in de buurt mag het niet, want het is gewoon niet veilig voor onze vliegtuigen. En van waar denkt dat het dan alleen nog de vliegtuigen binnen die het last hebben van de drones? Nou zijn er heel veel mensen die denken van nou in het weekend vliegen ze toch niet, dan kan het wel. Maar nee, dan mag het ook niet, want we hebben bijvoorbeeld de ANWB traumahelikopter hier staan. Ja, die moet elk moment kunnen uitrukken, dus doe het vooral niet. Ik had de vliegbasis zwargen hoe de spotters die bij Jeltsen foto's maakten van de strieljagers. Er staan stekken en bjorden, maar DOS houdt lang net elke niet in de monde regels. Mensen lopen over de weg zonder goed op te letten, want die kijken naar vliegtuigen, dat soort dingen. En over het algemeen luisteren mensen heel erg goed, maar het zijn er zoveel dat toch nog steeds is het goed om een keer te herhalen. Luister gewoon naar de verkeersregelaars en hou je aan de regels, ook daar. De oefening Frisian Flag wordt nog ont 12 april.